Ga op de megadoos klikken en we krijgen... In deze video gaan wij 4 megadozen achter elkaar openen. En ik heb hier zoveel zin in. Als we naar de winkel gaan, hebben wij een mega aanbieding van 11 euro. En ik krijg van 4 dozen 170 munten en 1700 gewoon van die munten. Dus 170 euro's en 1700 munten. Dat is wat ik bedoel. En dit is echt bizar. Ik heb bijna geen munten meer. Dus die kan ik zeker gebruiken. Edelstenen kan ik altijd wel gebruiken. En die 4 megadozen zijn gewoon echt super leuk. En als we even naar mijn knokkers gaan. De enige die ik nog moet is Crow. Hallo, het gaat een beetje fout. De enige die ik dus moet is Crow. En hopelijk gaan we deze video Crow halen. Denk je dat het een Crow gaat halen? Smash even je blauw duimpje omhoog en abonneer op mijn kanaal. En waarom je ook even moet abonneren. Bij de 140.000 abonnees ga ik 100 euro aan edelstenen weggeven aan jullie. Dus wil je nou edelstenen winnen, dan moet je even abonneren op mijn kanaal. Want ik zie echt dat 80% of zo niet geabonneerd is. Dus ben je nog niet geabonneerd, check het even. En abonneer even, zou ik heel erg waarderen. Want bij de 140.000 abonnees komt er dus lekker een giveaway. Maar we gaan niet meer heel veel lullen. We gaan lekker naar de winkel toe. En we gaan even die aanbieding kopen. 11 euro. Oh, het doet zo pijn. We hebben het gekocht. En het is ook best wel duur. Maar ik heb het voor jullie over. Dus een abonnee zou ik zeker waarderen. En hier hebben wij de 170 edelstenen. Dat is natuurlijk lekker. 1700 munten. Maar nu het allerleukste. Wij krijgen dus 4 dozen. En het enige wat ik nog niet heb gekregen in Brawl Stars is dus Crow. Verder heb ik elke knokken. Een sterrenkracht kan ik niet krijgen. Want ik heb maar 4 opties voor sterrenkrachten. En die heb ik alle 4 al. Dus dat is een beetje jammer. Maar ik heb dus nog voor geen 1 knokker en gadget. Dus eigenlijk is mijn doel even een Crow krijgen. Eventjes een Crow. Gewoon een Crow krijgen zal wel lekker zijn. En 1 gadget. We gaan op de megadoos klikken en we krijgen 230 munten. We krijgen Carl. We krijgen verder geen gadget. Voor Tara krijgen we 15 erbij. Voor Bo krijgen we 19 erbij. Voor Poco krijgen we 24 bij. En voor Bull 32 wel een bonus item. Dat is wel even lekker. En eigenlijk wil ik nu even naar knokkers toe. Maar dat kan niet door mijn megadoos. Ik wou namelijk even kijken welke knokkers ik dus krachtpunt voor nodig heb. Maar we gaan ze gewoon openen. 270 minuten, dat is wel lekker. Weer voor Bo erbij. Voor Jean. Voor Brock. Ik wil eigenlijk voor Spike even krachtpunten erbij hebben. Want ik heb nog niet veel krachtpunten voor Spike. Maar hopelijk krijgen we natuurlijk een knokker. Dat is hetgene wat ik het allerliefst wil. Resterend items 5. Oké, dit is niet echt een bepaalde goede megadoos opening. Wel weer 3 edelstenen. Ik heb er liever iets meer, maar maakt niet uit. Come on. En weer 5. Ja, we hebben 4 megadoos geopend. We hebben niet echt heel lekkers iets gekregen. We kregen wel 200 munten en 8 edelstenen. Maar in totaal hebben wij nu weer 4.700 muntjes. En ik zat een beetje krap met de munten. Dus dat is wel lekker dat ik die heb gekregen. En zoals je nu mijn beeld ziet, heb ik dus letterlijk gewoon nog geen 1 gadget. En dat is zo naar. Ik vind het zo vervelend. En met die munten kan ik dus wat dingen gaan upgraden. Ga ik niet doen. Tick bijvoorbeeld kan ik upgraden. Bo, Piper. Laat even weten wat ik met mijn munten moet doen. Want als ik er eentje naar kracht 9 upgraden, kost het echt iets van 1500. Dus eigenlijk kan ik hem misschien beter even sparen. Voordat ik een Poco of Barley of Nita of zo kan upgraden. Laat even weten in de comments wat ik bedoel. Maar wat we nu even gaan doen. We gaan verder met waar we de vorige video gebleven zijn. Oeh, ik heb trouwens bijna 5000 trofeeën. Als we 5000 trofeeën hebben, gaan we dus gewoon nog even een megadoos openen in deze video. Dat is wel leuk. We hebben dus 5 megadozen in 1 video. Maar waar ik de vorige video mee bezig was, was Spike pushen naar rang 10. En dat ging super goed. We hadden super veel gewonnen. Dus hopelijk gaan we dat nu even voortzetten. We gaan gewoon even een paar potjes spelen met Spike. En hopelijk gaan we dus even een paar winnen. Want hij moet even rang 10 worden. En ik wil even die megadoos. Dus ik moet toch even wat trofeeën hebben. En we zitten in een potje. En ik kan naar het midden toe. Lijkt me niet heel verstandig. Want achter mij staan gewoon lekker 2 kistjes. En die kan ik allebei tegelijk pakken. Duurt alleen wel een beetje lang. Come on. Ja. En dan pakken we de laatste er even bij. Dit is lekker zeg. Oh my god. Oh my god. Ik heb lek. Ik heb lek. Spike. Ik heb lek spikes. Oké, dat was best wel een leuke grap. Hier zijn 2 boos met elkaar aan het vechten. En allebei de boos zijn gewoon dood. Oh my god, het is hier echt chaos. Frank, ga weg. Echt, het laatste wat ik wil is dus die robot achter me aan hebben. Want die robot die is zo vervelend. Alleen in deze map is het wel een stuk minder. Oeh. Oh nee, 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 nee. Nee, oh my god, ik had daar bijna die robot achter me aan. Hallo Carl. Carl, kom jij uit? Nee, dat is geen Carl. Dat is Jackie. Hij lijkt heel erg op Carl. Nee. Nee, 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 ik ben bijna dood. Ik ben bijna dood. Ah, wacht trouwens. Als ik hem versloom, als ik jou versloom, dan gaat die robot jou pakken. Ja, ja. Oh my god, dit was echt koulo slim. Oi, yo, ik ben zo slim. En dan loop ik een rondje en dan pak ik jouw krachtkubussen. En die robot is best wel weak al. Dus misschien dat ik deze robot ook nog even lekker kan meenemen. Kom eens hier, robot. En het is een beetje jammer dat mijn super niet oplaat door middel van die robot. Oh my god, daar zijn de laatste 2. Maar ik wil even die robot killen. Die robot is bijna dood. Kom maar, nog 1 keer. En dan heb ik gewoon 10 krachtpunten. Oké.
En nu even healen. Even healen. 10 krachtpunten. En dan gaan we even die laatste 2 afmaken. Hier staat een Bo, die heeft er maar 2. Nou, ik heb al 2 Bo's gekild. Dus jij kan er ook wel even bij. Oh my god. Oh my god. Ik was zelf gewoon bijna dood. Oké, dat scheelde echt niks. Daar is... Oh, het is een Frank. Oh my god. Ik ben gefreezed. Oké. Ja. GG. Dat deed hij echt heel erg slim. Ik had het potje wel moeten winnen, maar we zijn 2e geworden. Is ook niet heel erg slecht. Maar we zijn nu rang 7. En we hebben dus 7 trofeeën erbij. Of 8 trofeeën zelfs. En als we dan op sluiten klikken. En we gaan even naar het trofeeënpad. Betekent dat dat wij nog een megadoos krijgen. We gaan erop klikken. En weer 5 items. Dus weer geen gadget. Dit is zo naar, jongen. Het is echt lastig. Maar we hebben wel 8 edelsteentjes bij. Dus dat is wel lekker. We hebben nu in totaal gewoon 300 edelstenen. En binnenkort gaan we dus nog wel meer edelstenen erbij krijgen. Want ik denk dat die aanbieding hier links... Nou, ik weet het niet zeker. Misschien ga ik die nog kopen. Ik denk dat ik die wel gekopen. Dus wil je dan een zin in een volgende video, dan moet je zeker even abonneren. Maar, omdat we net 2e waren, is een beetje jammer. Moet natuurlijk wel voor eerste worden, dus we gaan gewoon nog even een potje spelen. Let's go. En dan zitten we dan in het volgende potje. En we gaan even deze 2 hier pakken. Komen jullie eens eventjes hier. Hoppa. Ja. Oké. We hebben op zijn minst 1. En dan wil ik deze er ook nog even bij hebben. Kom eens hier. Kom eens hier. Bo is sterk. Die Bo is heel sterk. Waarschijnlijk is zijn krachtlevel een stuk hoger dan mijne. Want ik ben echt pas krachtlevel 2. Dus dat is wel een beetje naar. Oh nee, die Bo. Trouwens, ik ben ook heel sterk. Dat is niet normaal. Ik doe ook heel veel damage. Ah, die palen zitten ervoor. Ik wil die Bo hebben. Die Bo is heel vervelend. Oh my god, die Bo is dood. Oh, maar ik ben zelf ook... Nee. Daar staat een B en die heeft heel veel range. Die B heeft echt heel veel range. Ik heb daar echt mijn special verpest. Ik had gewoon een beetje stress, anders zou ik doodgaan. Oké, ga even in de bosjes. En B. Oh, vang die op je kop. Doe dat. Oh, wat is B goed. Dat is niet normaal. Oké, we gaan wegrennen van B. Die is me voor nu nog even te goed. En... Oh, hier staat iemand. Oh, hier staat een Rosa. Nee. Verslomen jij. Hoppa. Die op je bek. Lekker voor je. En dan hebben wij 7 krachtcubes. En geen idee. Oh ja. Oh, hier is er een met 6. Oh ja. Ja, je wordt gesandwiched. En dan ben ik de lachende 3e. Oh my god. Nee. Die B is nu sterk. Dat is niet normaal. Ik moet een beetje uitkijken. Dit gaat nog een best wel lastig potje worden. Hop. Die op je smoel. Oh. Als ik die andere ook had geraakt, had ik gewonnen. Wacht. Ik heb mijn special. Dus misschien dat ik mijn special kan gooien. Waar zit ze? Zit ze hier? Volgens mij wel. Ja. Ze is nu slomer. En nu kan ik mijn... Oké, ik moet gaan richten. Want ik schiet toch alles mis. Come on. Waarom moet die robot nou weer achter mij aan zitten? Oh my god, ze is bijna dood. Nee, ik raakte mijn kogel wel. Nee, dit is zo naar. Ik ben gewoon weer 2e. Dit was oprecht zo'n spannend potje. We gaan het nog 1 keer proberen. En als wij de potje weer verliezen, dan zit het er helaas vandaag gewoon eventjes niet in. Maar hey, omdat we 2e zijn, krijgen we wel lekker 8 punten erbij. Of 8 trofeeën erbij. En normaal als je eerste wordt en je speelt duo, krijg je er ook 8 of 9. In ieder geval niet zoveel. Maar volgende potje. We gaan even deze doos hier pakken. Hoppa, dankjewel. En deze zou ik eigenlijk toch wel eventjes lekker willen winnen. Want anders is het wel een beetje jammer dat ik helemaal niks heb gewonnen. Oh, tik. Hallo, tik. Weet je wat? We pakken eerst deze Bo. Come on, Bo. Oh nee, die tik is mij nu het killen. Oh my god, oké. Dit was niet het laatste potje. Dit potje gaan we gewoon eventjes keihard vergeten. In ieder geval wel plus 2 trofeeën. Dat is wel lekker opnieuw spelen. Dit is zojuist niet gebeurd. En daar zijn we dan. En oh my god, hier staat een Jackie... Oké, nu zitten we echt in het laatste potje. Dus hopelijk kunnen we deze nu wel winnen. Oh nee. Nee, die Shelly. Die Shelly is al heel vervelend. Dat is één ding wat duidelijk is. Ze steelt al mijn kistjes. Even op die Shelly schieten. Come on. Nee, die Shelly gaat me gewoon killen. Of niet? Kom eens hier. Oh, oké. Ik heb 210 HP. Maar we kunnen wel deze 2 even pakken. En dan moeten we even keihard wegrennen. Hier staat Anita. Ik gooi mijn special op die... Nee, ik schiet mijn special mis. Oh my god, ik ben bijna dood. Oh, hoe leef ik nog? Oh my god. Oh nee, ik ben zo dood. Oké, ik geef het op. Het gaat me niet meer lukken om te winnen. Mijn luck is echt heel erg slecht op dit moment. We krijgen ook gewoon geen trofeeën meer erbij. Letterlijk, de megadozen waren slecht.
En de potjes waren echt heel dramatisch. Maar hopelijk vonden jullie het dan een hele leuke video. Ik vond het in ieder geval wel leuk om op te nemen. Dus ben je nou nog niet geabonneerd op mijn kanaal, ga het dan zeker even doen. Want zoals ik zei, bij de 140.000 abonnees ga ik dus 100 euro in edelstenen weggeven. En die wil je zeker winnen. En daarvoor moet je alleen even abonneren op mijn kanaal. En dan bedank jullie voor het kijken, mensen. Laat even in de comments weten wat ik de volgende keer moet gaan doen in Brawl Stars. En dan zeg ik, laat de mensen.